Natuurmuseum Friesland in Leeuwarden. En we hebben hier vanmiddag en eigenlijk de hele week tot en met donderdag circuspret. Dus kinderen kunnen hier van alles oefenen, op een houten bal lopen, zelf proberen jong leren. En voor de kleintjes hebben we memory en een kleurplaat en nog wat andere kleine dingetjes. Oké. Nou, dat is al heel leuk en aardig. Maar ik heb hier het persbericht. Ja. En hier staat bij, ze kunnen punten scoren bij de wedstrijd ring gooien. Maar dan moet de ring wel om de nek van een echte zeeleeuw terechtkomen. Nou, dat zijn toch echte zeeleeuwen? Vind je ze niet heel erg echt? Dit ben houten zeeleeuw. Ja, maar echte, dat mag ook niet, hè? En dat kunnen we ook niet maken in een natuurmuseum. Dus we hebben ze zo echt mogelijk geprobeerd te maken. Cameraman Evert en ik in zin om echt naar leuke zeeleeuwen te scheffen, vind je? Ja. En wij komen hier? We hebben die hier, nou, hartstikke leuke, toch? Ja, sorry. En wat weer het leukst? Oh, ring gooien. Ja? Ja. Behalve net dat ik geen echte zeeleeuwen binnen. Het stond in het persbericht. Ik weet niet. Wol wat? Ja. Wol. Het vol, hè? Vermaak je een beetje? Ja. Kun je eens omschrijven wat er leuk aan is om op dat dingetje te stampen? Nou, het leuke er is, dan kan je uitoefenen hoe hoog je kan. Ik had hem er zo net uit, maar dat gaat te ver. Waaruit? Uit dit dak. Hoe komt dat? Ik stand te hard. Lukt het een beetje? Ja, alleen hij valt nog wel een beetje. Misschien moet je maar verder oefenen thuis met het bord van je moeder. Ja. Zie je dat niet zo zitten? Nee, als er één valt, dan wordt ze gelijk al boos. Ja. Ja. En ik zal niet de hele dag op mijn kamer willen zitten. Nee.